Hey, wat leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe filmpje van Beer Brothers. Ik liep bij de Appie en bij de Appie kwam ik een mooi bier tegen, althans dat denk ik zo. Dat is Victoria Strong Blonde Belgian Beer, zoals dat zeggen. Een nieuwe uit de stal van AB InBev. Verkrijgbaar in blik en fles en toevallig deze week ook bij de Appie in de aanbieding. Maar ja, nieuw sterk blond Belgisch bier, moeite waard om hiervan uit te proberen, dacht ik zo. Het is een bier van 8,5% en wat ik zelf nog wel redelijk opvallend vond, is dat ze rijst gebruikt hebben om dit te brouwen. Het is niet dat dat nooit gebeurt, want ook van rijst kun je gewoon bier brouwen. Alleen in zo'n Belgisch bier zie je dat toch niet zo heel erg vaak. Maar goed, we hebben in ieder geval een bier van 8,5%, Strong Belgian Ale. Dus je moet een beetje denken aan, Strong Belgian Beer staat erop. Je moet een beetje denken aan Duvel, Zwaar Blond, iets in die richting. We gaan in ieder geval eens even kijken wat het is. En op zich, kijk, van AB InBev, heel eerlijk gezegd, kijk, wat ik verwacht, is het een fatsoenlijk Belgisch bier, wat nergens ergens uitschiet of uitknalt of weet ik veel wat. Want uiteindelijk, het zal wel gemaakt zijn voor in ieder geval een wat grotere massa. En aan de andere kant, vanuit zo'n AB InBev, ik kan het zo niet helemaal kwalijk nemen. Echt slecht zal het toch ook niet moeten zijn, want... Ja, het zijn toch brouwers, verschillende brouwerijen, die in ieder geval wel iets zouden moeten kunnen. Waar het nou precies gebrouwen is, daar ben ik nog niet helemaal achter. Maar goed, aan de andere kant is ook niet het belangrijkste. We moeten hem gewoon gaan uitproberen. We beginnen bij het zicht. Nou, het zicht is een mooie, heldere, ja, wat zal ik zeggen, gele kleur. Mooie witte schuimkraag, fijne pareltjes, ziet er goed uit. Zo'n mooi bier, goed om te, mooi om te zien zo. De geur. De geur is in ieder geval wat fruitig. Een beetje dat Belgische eestersachtige, een beetje dat, wat is dat dan? Een beetje abrikoosachtige fruit. Ik ruik ook wel wat hop erin. Ja, niks spectaculair, niet super geurig, maar een mooie geur. Prima, niks bijzonders. Dan de smaak. Toch uiteindelijk heel erg belangrijk. Beetje dezelfde fruitigheid erin. Ja, op zich wel een redelijk hopbittertje. Ja, echt een Belgische, echt wel een beetje zo'n Belgische leest. Zo'n beetje zwaar bier. Ja, weet je, ik vind het wel, het is lekker. Dat vooropgesteld. Het is een prima bier. Maar het is ook wel heel erg middle of the road. Echt binnen de lijntjes. Eigenlijk, hij komt niet in de buurt van de lijntjes. Het is allemaal prima, het smaakt prima. Je hebt er een prima bier aan. Maar het is ook echt totaal niet spannend. Ik vind hem eerlijk gezegd zelfs voor dit soort bier wel een beetje vlakjes. Geen expliciete hop, geen expliciet een beetje nog dat fruit, niet lekker dat, nou ja, weet je, dat Belgische, weet je wat, dat het toch wel... Heel eerlijk gezegd, hij had wat fruitiger gemogen of wat hoppiger. Dus wat meer naar de leffe trippelsachtige dingen. Misschien anders nog wat meer naar een Duvel. Misschien nog wat meer La Chouffe. Dit is eigenlijk van alles een beetje niet. En moet je hem dan niet kopen? Nee, want 8,5%. Het is een prima bier. Je kan je er geen bult aan vallen. Dus ja, weet je, persoonlijk, ik ben gewoon niet super enthousiast. Maar als je gewoon houdt van het gemiddelde Belgische bier, is dit prima te doen. En zeker op het moment de prijs bij Appie, hij is naar aanbieding. Wauw, dan kan je er geen bult aan vallen. Kun je het echt prima doen. Heel eerlijk gezegd, als ik dan toch iets van zwaar blond wil kopen of een beetje duvelachtig, weet je, dan koop ik echt gewoon wat anders. Daar moet ik ook heel eerlijk over zijn. Dus het is goed, maar niet fantastisch.
Desalniettemin, ik drink hem gewoon op. Want kijk, als bier echt niet lekker is, dan is het wat anders. Dan ga ik dat niet opdrinken. Maar dit is echt ruim voldoende. Het is eigenlijk, ik ben eigenlijk nooit zo van de cijfers. Maar dit is nou echt zo'n voorbeeld. Een zesje. Gewoon een zesje. Dus ik ga het zesje gewoon opdrinken. En nou ja, de volgende keer dan kies ik toch een ander biertje. Ik zou zeggen, proost. En tot de volgende keer.